maar zo'n eigen halen. En wie ben je gaan? Wie? Oké, maar Siarad Taibhse, I chóir ínse min an rut. Jay? Oh. Wel si si dal gwyl Taibhse? Taibhse? Het tor seit de siaw. Via? Kitty, staat de baby weer. Kijk je wel aan Taibhse? She's echt zus en dat. Is dat je al? Stagen. Zeg, hoe is het dat ik ga halen? En dit is Char? Misha! Ah, oké. Jaya is er. Oh, Haniel is hem. Jay Hami. Haha, kom maar even. Wait, dan gaan we zo'n thee bij de clown is eerst naar beneden neer. Niet smidgen. Gaan jammer voor het single wel zo'n haar zou goppen. Lini, weet je wie het een beetje is? Katie! Dit is Shin! Ga door ze doen! Hij kost je! Hallo? Ben! Genel met de ekkel. Jehel met Jenner. Hami ekkelak. Wel, ik krijg je Goed, Mishin. Oké. Ha, mi ekkelak. Gaat je wel naar suite zakken? Ben! Ach, zo is een zijde. Hallo? Gaat je wel naar suite zakken? Well. Proceed. Is Misha aanbrengen Michelle Katie? Well, die Hashim Jenny and Shaw. Hashim Shaw is aan suite fijn. Het toilet suite, maar. Ach, het toilet ingedacht voor. Geniaal. Wie? Katie. Ja, papa. Katie! Ze gaan ze er! Chin! Hij het homie kretje ben. Kom maar bij James. Can you ask him? What means thou should I Google? Say hagas. Catch him on me. Mami, vouwig nu de waar. Amber? Catch a beel in house te raken.